Ja, het stemmen is al gedaan. Het stemmen voor de tweede voorrun van het LVK 2020. Het stemmen is gedaan, maar we willen echt de artiesten ook nog heel graag laten zien op de televisie. En dat gaan we doen door middel van de clipjes die de deelnemers aan de voorrundes van het LVK zelf gemaakt hebben. We zijn toegekomen aan de tweede voorrun. Dat wil dus ook zeggen dat liedje nummer 16 aan de beurt is. En dat is Kelly van der Lump. Hallo Kelly. Hoi. Kelly uit Summer, moet ik zeggen. Ook wel een klein beetje al een oud-gediende in het LVK, Kelly. Ja, dit is de vierde keer dat ik meedoe. En in totaal 4 finalistenliedjes. Dus ja, een beetje wel. Ja, 4 halve finales. Zo is het toch op een gegeven moment denken van, dan moet die finale ook eens een keer binnen handbereik liggen, toch? Ja, ik hoop het. Ja, we zullen het zien. Dus we doen ons goed als best. Dus ik hoop dat het een keer in zit, zeker. Ja, dat heeft me gehoord dat ze voor een Welske hebben gekozen, voor een Schoenkeleer. En dat liedje het zelfs Ger en een Schoenkeleer. Nu trutst u best wel veel op, hè? Merk je dat een Welske het goed uit? Dat, tenminste, als dat dan weer mocht, dat de mensen zich vastpakken en dat dat ook aansluit bij mensen? Ja, het leuke is de mix. En bij een Welske merk ze eigenlijk bij alle leeftijden, dus jong en oud, dat zich dat inderdaad echt samenpakt en ja, gewoon lekker gaat jonkelen. Ik denk dat dat ook echt een onderdeel is van vastelovend. En hopelijk blijft dat ook zo. Ja, en wordt dat ook weer zo? Want dat is van hoe vastlovend zouden we gewoon vieren moeten allemaal 1,5 meter van elkaar afblijven. Hè? Dat wil ze ook niet, toch? Nee, klopt. Maar ja, met dit liedje kent ze wel in de woonkamer 1,5 meter goed te rijden nog een beetje. Dus dan zit hij op die bank, dan kent gewoon mijn hele familie op één bank. En dan mogen we wel samen in onze eigen bubbel natuurlijk een klein beetje jonkelen. Wie best u aan Tij Wessels gekomen als liedjesmaker? Tij is een goede vriend van familie van mij. En ja, zodoende dat ik met Tij gewoon eens gekald heb. En toen zei Tij ook van, goh, misschien is het leuk om samen liedjes te maken. Toen net er in de tienerjaren al gaat voor mij geschreven. En tienerjaren is de TVK-periode, maar hebben we het dan over of wat? eigenlijk wel. Ik heb toen niet meer metgedaan in de TVK, maar dat is wel in die periode geweest, ja. Wie werkt dat? Hij zegt, hier heb ze kan en klaar, hier is die liedje. Of heb ze ook nog inbrengen in zelf? Nee, met Tij is eigenlijk al zo dat ze nog echt inbrengen. Dus nu is het wel zo dat Tij super creatief is. Dus heel vaak ja, hoeft ze er zelf niks aan toe te voegen. En ja, bij dit liedje wordt het zo dat ik eigenlijk zelf met het idee kwam om ja, gaat met de Welske te doen. En eigenlijk heb ik volgens mij ook een beetje letterlijk tegen Tij gezegd, ik wil Ger en Schoenkelaar. En is Tij dan met aan de slag gegaan. Goed, dat klinkt goed. Als een spontaanheid is het meestal wel goed. Ik ga hem voor u aankondigen. Liedje nummer 16 en de eerste van de tweede halve finale van het LVK. Hier is Kelly van der Lump met Ger en een Schoenkeleer, uitkomend verschummerd.